Dit is een koetske voor het laatste ritje. En dit zullen we dus echt helemaal maken naar het oud model. Ja, het is voor mij een koets en voor een oor is het vaak iets gevoelsmatig. Wat, als ze jongen, zwarte hinders, zwarte koets. Vaak een beetje een beklemmend gevoel. Maar voor u is het dus werk. Nevens mij krijgen we uiteindelijk resultaat, ik not te zien. Ik heb begrepen dat als de kleer is, dat we er ook nog inspant en dan we er ook een plaatje van maken. Ja, dat klopt. Ja. Hij lag in februari nog als een stuk hout bij Jaap Veenstra op de planken. En dit is het resultaat. Na een hier. En ben je de wies mooi? Ja, hartstikke een wies. Nog hij wat eigens. Want waarom dacht je, ik laat zo'n ding bouwen? Ik ga 18 jaar op begrafenis rijden. En het bloed kroept op lijst waar het net geen kan. En wat ik ga wil, kon ik niet vinden. En toen ga ik Jaap vragen, hast ik nog wat voor mij? Nee, zei hij, dan mag ik bouwen. Nou, dan ben je op tafel zitten gang. Het had iets. Wat een oorgraaf wil, dat kun je bieden. En dat is voor de manning. Maar je bent toch altijd maar de dingen en dat soort enge dingen dwaande. Ja, het leidt altijd achter je. En je zult eromheen wel, maar je moet... Ja, je moet soms de knabbels even een beetje omdraaien. En thuis ben je de kap leegschotje. En jongen, had ik altijd wat een bepaald gezicht relatiedrukking hebben. Jezelf blijven. Maar had je net eens wat geniezen voor spanning, maar dat het ken het op zijn stoet. Nee, dat geniezen, dat kan letter worden, maar dat doe je net. Daar heb je geen tijd voor, nee. Een trendje vallen, dat kan wel eens gebeuren. Ja, een trintje? Ja, dat gebeurt wel eens. Maar op wat voor momenten dan? Het komt steeds dichterbij. Ik had een heel soort leeftijdsgenoten voortgebracht. Nou, dan denk je wel eens even nee. Dus dat minder de dagen? Ja. Maar ja, de ene wil en de andere net, dat kan net. Dus gewoon, ervoor. Je moet er even hark pakken, dat ben ik er ook wat aan.